We kunnen nu heel makkelijk ergens een streep doorzetten, maar dan kunnen we later met geld niet weer terugbouwen. Nee. Daarom, alsjeblieft. Nou, heel hartelijk dank. En geef een mooi plekje. Dat gaan we zeker doen. Met deze pot vol snobbersgoed waar de kunst- en cultuursector in Achtkarspelen in het centje zetten. Door de lokale PvdA en GroenLinks, speciaal op de Dag van de Arbeid. De woordzang kreeg ook een symbolische pot vol. Dat vinden wij fantastisch natuurlijk. In het zonnetje zetten is altijd fijn. En helemaal als je een hart onder de riem gestoken wordt door een raadsfractie van een gemeente die het heel erg moeilijk heeft. Wat we ons heel goed beseffen, dan is dat altijd heel prettig. PvdA-fractievoorzitter Henk Speulman kwam del om sjen te litten wat de sector voor haar budget. De meeste gemeenten die hebben te maken met tekort op de begroting. Dit jaar misschien al, of anders de komende jaren. Ook Achtkarspelen staat er financieel niet goed voor. En er zal in de toekomst mogelijk fors bezuinigd moeten worden. Dan is de sector van kunst en cultuur vaak de eerste sector waarnaar gekeken wordt. Daar willen we eigenlijk voorkomen. Als je nu iets gaat afbreken, dan kun je dat later met een heleboel geld niet terugkopen. Dus we willen eigenlijk waarschuwen, blijf met je vingers van de kunst en cultuur af. Er is dus wel onwissigends, maar toch zocht de woordzang zelfs positief naar de toekomst. Natuurlijk zijn de centjes belangrijk en dan hopen we dat wat we hebben we kunnen behouden. We gaan vaak niet meer vragen. We gaan wel kijken waar we meer geld weg kunnen krijgen en met andere geldverstrekkers en subsidies mooie plannen maken. En ja, als dat zo is, staan wij de borg voor dat de kwaliteit behouden blijft.